En we zijn terug, mijn naam is Roberto en in deze video deel ik mijn Canada race setup voor F1 22. Gisteren is patch 1.06 uitgekomen en dit betekent dat we een paar dingen moeten veranderen in onze setup om snel te zijn in een race. Deze punten zijn al meegenomen in deze race setup voor Canada, dus laten we beginnen. Voor mijn setup op Canada heb ik gekozen voor 28-25 vleugel. In time trials zie je veel setups met meer vleugel, maar ik vind dat je op Canada net iets meer snelheid wil hebben tijdens een race op de rechte stukken. In deze nieuwste patch kun je de auto ook wat agressiever afstellen, omdat de auto iets meer onderstuur heeft. Dus je kan ook de achtervleugel met 1 tot 2 kliks verlagen. De achterkant wordt dan wel wat minder stabiel, maar als je hiermee overweg kan, dan kun je dit zeker gaan proberen. Differential staat op 60 en 50%. Dit is eigenlijk voor bijna elk circuit de snelste manier om je differential te zetten. Omdat de auto in patch 1.06 wat stabiliteit heeft verloren in de snelle bochten, kun je de 60% ook verhogen naar 65% om de auto zo iets minder snappy te maken tijdens de snelle bochten. Camber en toe staat op Canada op rechts, rechts, links, links. Ook dit is eigenlijk op bijna elk circuit de beste manier om je camber en toe te zetten. Dan de ophanging. En hier zijn wel wat dingen veranderd sinds de nieuwe patch. Omdat de auto dus een meer onderstuur heeft dan hiervoor, kun je best wel weer wat gaan spelen met de ophanging en kun je weer wat meer gaan voor wat ophanging wat lijkt op F1 2021. Waar je de eerste weken van F1 22 vaak de voorkant hoger zag staan, bijvoorbeeld 6.1 en 6.1 voor suspension en anti-rollbar, is het nu vooral andersom geworden. Je wil via de ophanging weer rotatie creëren en daarom heb ik gekozen voor 1.6 en 1.4. De rijhoogte staat op 6.4 om goed over de curbs te kunnen gaan zonder schade op te pakken. De remmen die zijn nog steeds hetzelfde op 100% en 50%. En dan tot slot de banden. Deze zijn ook enorm veranderd sinds patch 1.06. Waar je de bandendruk voor de patch bijna altijd helemaal vol kon laten staan voor tijdens de race, kom je hier nu niet meer mee weg. In het begin zal je nog wel snel zijn tijdens de race, maar je banden raken zo snel oververhit en dan verlies je al snel een paar tienden tot een seconde per ronde. Daarom heb ik gekozen voor 23,2 voor en 21,7 achter. Merk je dat je banden nog steeds te heet worden, dan kun je deze ook nog iets verlagen, maar het liefst heb je deze zo hoog mogelijk staan voor zoveel mogelijk snelheid en je wilt proberen om onder de 105 graden te blijven. Dan gaan we nu kijken naar mijn hotlap op Canada. Het was zeker geen perfect rondje en dat is ook niet erg, want ik maak deze video's niet voor de snelste ronde in time trial, maar voor een goede race setup. En een goede race setup is sinds patch 1.06 wel enorm veranderd. Vooral het feit dat de auto dus een stuk meer onderstuur heeft, betekent dat je de setup weer het nodige moet tweaken om snel te zijn in F1 22. De veranderingen in deze patch zijn vooral gekomen om de auto's realistischer te maken met hoe het in het echt rijdt. Vooral het rijden zonder traction control is volgens sommige F1-coureurs te lastig in het spel en hierdoor heeft EA besloten om de game wat makkelijker te maken als je rijdt zonder traction control aan. Persoonlijk vind ik dit wel jammer. Ik vond het erg leuk dat de moeilijkheidsgraad was verhoogd, maar als het niet zo realistisch is, dan kan ik het begrijpen waarom ze dit hebben aangepast. Ik heb nu een paar keer gehad tijdens het rijden dat ik ging checken of traction control wel echt uitstond. Zoveel makkelijker is het nu geworden. En dat betekent niet dat je niet meer kan spinnen. Dat kan nog steeds, maar je kan nu veel makkelijker en sneller op je gas gaan. Helemaal als je jouw stuur rechtop staat, dan kun je eigenlijk meteen vol gas geven. Als het realistischer is, oké, maar zelf vind ik het nog steeds wel erg jammer. Want ik had graag gezien dat je juist door erg smooth op je gas te gaan het verschil kon maken met de concurrentie. Uiteindelijk komen we op Canada over de lijn met een 1.9.8. Wat op het moment van rijden de 14e tijd was op het leaderboard. Er hadden nog wel maar zo'n 2000 mensen gereden op Canada, maar het laat toch wel zien dat deze setup erg snel is. En heeft deze setup jou geholpen? Hit dan de like button en abonneer op mijn kanaal voor meer race setups voor F1 22. Bedankt voor het kijken.